betere ervaring mee, heb ik de indruk. Ja, maar het is wel vet. Het zijn zijkant. Maar doen die daar in de zak? Ja, waarschijnlijk wel. Schoenenfonteinen. Ik denk misschien van kantoor naar Koes nu. Laten we nu maar gewoon vooruit doen. De vloekstadion. Ja, dat doe je niet voor fun. Maar ja. Dat je een beetje in die put moet trainen voor. Ja. Maar misschien kan het. De neonspelen.
Betere ervaring mee, heb ik de indruk. Ja, maar ik ga zo op. Het zijn zijkant. Maar doen die daar in de zak? Ja, waarschijnlijk wel. Schoenenfonteinen. Ik denk misschien van kantoor naar Kroes. Laten we nu maar gewoon vooruit doen. De vloek staan, ja. Ja, doe je het voor van. Maar ja.